Wij zijn altijd gewoon zwemmen, als het koud is of warm is, dat maakt het niks uit. En je altijd in Dokkum. Ja, en nog bij de shit hier, met z'n allen. Dat liep het al wat skinner als dit, hè? Ja, dit is heel vies, denk ik. Maar je vindt het net vies, want je springt er zo in. Ja, als we weer onder de douche gaan, dan is het weer raar. En je bent net bang van muskers, ratten, nou dat soort beestjes. Nee, dat maakt net aan denken. Het is nog machtig mooi waar, dus wie maakt maar even wat bij gaan. Bier erbij, een mooie box erbij en wat muziek draaien.